van de conservator. Van Elise gekregen, ja. Of die hier kwamen helpen. Nou, we komen helpen met de conservator is iemand die de inrichting van het museum, wat jullie straks gaan zien, dus voor haar of zijn rekening neemt. Ja, die zorgt dat alles up-to-date blijft, dat het historisch allemaal verantwoord is wat we hier doen. Ja, dat doet een conservator. Het is eigenlijk de baas van het museum. Nou ja, ze zeker tegenwoordig ook wel vaak dat het was directeur. Dus een conservator is hetzelfde als een directeur? Eigenlijk niet helemaal. Nee. Ze doet een conservator, die maakt de indeling. Die zegt van, wat schilderij gaat daar, en die klompen zet ik daar, en die ploeg moet daar staan. Wij mogen wel aan jullie alles vertellen, maar wij hebben er niet over meer. Dat doet de conservator. He, die zorgt dat alles op zijn plaats komt en die heeft, net als jou, jullie jufje kan weer aardrijkskunde en geschiedenis en taal, he, dat heeft hij ervoor geleerd. Heeft deze mevrouw geleerd om dat allemaal netjes in het museum te krijgen. Maar ze noemen zich tegenwoordig ook wel directeur en dat is eigenlijk, ja, jullie was een directeur op school, denk ik. Dat is een beetje de baas. Ja, dat is een beetje. Ja, dat is wel de baas. Nou, wij komen helpen. Wij zullen wel helpen met die doos die jullie van de familie van Dijk hebben gekregen. En dan zouden wij gaan kijken, hè, want wij hebben wel gekeken wat wij het belangrijkste vonden wat in het museum moest blijven. Kunnen jullie nog jullie top 3 zeggen die jullie samen met je Lotte gemaakt hebben? Ik heb ook weer op 1 gezet. Lucas. Ik denk dat hij niet eens geweten heeft toen hij nog weet waar de Haarlemmermeer was en wat het was. Dus die hebben we niet. En een schilderij van Mondriaan, dat zouden we wel willen. Dat hebben we ook niet, want dat is veel te duur. En Mondriaan is niet hier geboren. Dus dat hebben we ook niet. En wat was er nog meer? Van Paps, iets van Paps. De ketting. De ketting.
diamantenketting. Diamantenketting. Of een scheepsketting. Ja, dat is het wel. Goed, wij gaan er nou straks kijken wat we hier in het museum vinden. En daar vind je dingen die de moeite waard zijn om bewaard te blijven. Die de opa, jullie opa's en oma's en nog ouder, die allemaal gebruikt hebben. En waarvan we vonden dat het toch wel de moeite waard was om dat te bewaren. En om jullie te laten zien, ik woon dan in de Haarlemmermeer en ik woon dan op Nieuw-Vennep. Maar ik kom ook oorspronkelijk, ben ik geboren opnieuw in Nieuw-Vennep. Nou, toen ik zo klein was als jullie, was het dan maar een heel klein dorp. Echt. Zo klein, dat het huis van de burgemeester, dat was het eind. En aan de andere kant, nou, toch aan het spoorhuis. He, en al die nieuwe wijken, die waren er toen nog niet. En dan laten we toch zien wat er allemaal gebeurd is in deze haren weer. Ja? Jullie hebben een project gewoon op school, klopt dat? Over opa's en oma's. Ja. Juist! Hoe weet je dat, hè? Dit is hier aan geweest en die heeft dat verklapt. Ja? Dan gaan jullie met mij mee. Want dan gaan we eerst een klein... Nee, blijf even zitten. Ik heb het wel niet uitgepraat. Dan gaan we een kleine wandeling maken door het museum. En als je nou goed oplet en goed naar mij luistert en je... Goed je ogen de kost geeft, noem je dat, hè? Dus kijken wat ik vertel, dan is straks de opgave die we aan jullie geven, tenminste de spulletjes gaan zoeken in het museum, is het heel makkelijk. Dan weet je al, hé, dat heb ik daar gezien. Dus als je het hier gezien hoef je niet daar te zoeken. Zullen we dat proberen? Ja. Die zaal mogen we niet in, want daar komt een nieuwe tentoonstelling. En de meneer die zei net, ik ga schilderen, is dat... Lastig voor jullie. Nou, je gaat ook niet timmeren. Timmeren is goed. Nee, dat is niet goed. Ga je naar